me. Help me, nigga. Damn! Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Welkom terug op mijn YouTube channel. Maak zeker om te liken en subscribe en zet aan de notificatie van nog video's. Alweer Junior King en K Medusa, Gatekeeper. Kijk, dit is op TikTok. Maar net een kort paard van die song zo aan het begin. Het klinkt warm. Zo hoor van praat die mannen. Voel alsof ik een mental institution is. Die loemer van mijn lachen naar je sloemen is gaan zo met het. God in mijn gedachten, ik is stroom in het. Zeg voor die duivel in je hoofd, en mijn soul wil het ook gatekeepers, net zo fake sneaker. Hij trekt jou nader, make you believe him. We don't need connects, now you're fuck die fight. Och, mijn son, bij je aan de move en ik les elevation. Vraag me aan die vibe, boy, I've been a great. Ik was man in 16, dus spat ik aan mijn 16's, hoping it will make a way. Zat me nooit in die clubs, in die ekkers en die ijs. Fuck een VIP, mijn sporen als een paper chase. Als dan ik een Medusa en een schapje kan verloeden. En zeven gang, hij moet die studio aan recht krijgen. Bij je dangen om de adres, wat ik in nog is een location. Als ik redig las, het was ik lang al naar basement met agents. Kaila move malatent als het tijd is, fight us. Ik is die rapper wat alle hype na patience. Die ons komt voor alles, proud to be the best, but even prouder to be alles. Ik waarin nog voor niemand, king al die dak af. Die game is in de toestand van ons kom maken. Wie is die beste female rapper? Ik kom play maar bij jou, Tani van opinies, dat is een meta. Ik is palmy in die boot en I don't hear nobody better. Van die Eastern Cup, mijn confidence is bigger than your teta. Hit een big op mijn feet en mijn stop. Ik is aan de Eastern Cape, mijn confidence is groter als je titten. Ja! Die song is waarom? Die song is waarom? Maar kijk de music video. Mijn confidence is groter als je titten. Boy, if you don't... Ja! Hij heeft zo baie gespit. Ik is echt een luisterie. Maar die song is warm. Die is die. Niemand, ik in mijn team, DIY is Rian. Focus op mijn chicos, I'm tryna be iemand. Ons is finally aan die game, al je nummers voor geskibbend. Bij je aan de move en ik les elevation. Vraag me aan die vibe, boy, I've been a great. Ik was man in 16, dus spat ik aan mijn 16's, hoping it will make a way. Zat me nooit in die clubs, in die ekkers en die ijs. Fuck een VIP, mijn sporen als een paper. Zat me nooit in die clubs, in ekkers en die ijs, ja. Als dan ik een Medusa en een schapje kan verloeden. En zeven gang, hij moet die studio aan recht krijgen. Samen in een wedstrijd, met enige rapper van die West Cape. Ik ga nieuwe take vice, friendly competition van ons liefde en so het zij. Houd my hele cross met die van God, gaan my oortuig, eks oor my. Demons van niks maak net de healing proces. Ik moet aan mijn enemies vergeven, no stress. Al die fucking ribbers is mijn semen, God bless. Jylle is mijn lighties man. Too deep in die game as ik er niet diep kan. En als je ziet voor mijn gezicht, zet die niets aan. Ik lees die comments, fuck op brandjes, zet die switch aan. Jylle scoor al aan mijn business, but this man say I failed rapper op TikTok. Ga je see die victory, a dead be dead. Ik vat die description niet. Hij op TikTok, ik wil op die feature niet. Praat kak van allemaal, but home innocent die. Voel alsof Hij op TikTok van ik wil die fietsen niet. Hij op TikTok van ik wil die fietsen niet. Ja. Oh, ik weet van wie praat die man. Ik ga niet namen noemen, maar ik weet. Als jullie weet ook, kom daar van ik weet. Ik weet niet of ik verkeerd te zien, maar ik weet. Jo. Gooi zo een lichte soda. Een lichte sot met een silencer. Een lichte sot. Ik een mental institution is. Die loemer van mijn lachen naar je sloemen is gaan zo met het. God in mijn gedachten, ik is stroom in het. Zeg voor die duivel in je hoofd, en mijn soul wil het ook gatekeepers, net zo fake sneaker. Hij trekt jou nader, make you believe him. We don't need connects, now you're fuck. Een gatekeeper net zo'n fake sneaker. Het trekt jou nader om je te laten believen het. So pirate! Die Afrikaanse rap was nog nooit zo groot. Was nog nooit zo groot. Och, mijn son, bij je aan de move en ik les elevation. Vraag me aan die vibe, boy, I've been a great. Ik was man in 16, dus spat ik aan mijn 16's, hoping it will make a way. Zat me
Nee, die is één die. Die is één die. Maar ja, sê wat hulle dink in die comments. Maak seker om te like en subscribe. En zet aan de notificaties voor nog video's. Sien jullie weer.